club. VVV kan het kampioenschap in de Jupiler League bijna niet meer ontgaan. En dat zorgt voor tevreden gezichten in en rondom de Koel in voorbereiding op de uitwedstrijd tegen Dordrecht. Meer daarover zometeen. Eerst de wedstrijdbeelden van afgelopen vrijdag en maandag. Vrijdag de derby tegen Fortuna Sittard in de Koel, waarin VVV iets goed te maken had. En dat gebeurde ook. Ralf Suntjes zette VVV vroeg op voorsprong. Bazan verraste doelman Delano van Krooi vervolgens uit een vrije trap. En dat betekende de 1-1. Uit een corner maakte Vito van Krooi even later de 2-1. Fortuna moest daarna met 10 man verder. Hadziv moest al na een half uur met 2 gele kaarten van het veld. Nog voor rust werd het duel definitief beslist. Wederom Suntjes tekende voor de 3-1. De spits maakte na de pauze ook nog zijn derde doelpunt en bepaalde de eindstand daarmee op 4-1. Maandag in en tegen Den Bosch moesten de Venlonaren lang wachten op de eerste goal. VVV was wel de betere ploeg, maar kwam niet tot veel grote kansen. Het was Vito van Krooi die na 70 minuten met een geplaatst schot in de verre hoek de band brak. 10 minuten later kreeg VVV een penalty na een heel lichte overtreding op Danny Post. Clint Leemans benutte het buitenkansje en zette daarmee de eindstand op het scorebord. VVV deed daarmee weer goede zaken op weg naar promotie. De achtervolgers verspeelden namelijk opnieuw punten. Dus zagen we tevreden gezichten dinsdagochtend bij de Koel. Ja, heerlijk gevoel. Natuurlijk, dat was afgelopen vrijdag al tegen Fortuna. Ik heb een prima wedstrijd gespeeld en waren ook de uitslagen weer gunstig. En gisteren ook weer Jong Ajax tegen Volendam 1-1. Onze beide belagers. Dus mooier kun je niet hebben. Ja, heel goed gevoel natuurlijk. Eigenlijk het gevoel wat je de laatste week al hebt. En het komt nu gewoon steeds dichterbij. Dus het voelt goed en het is afwachten. Hoewel het voor publiek en pers misschien niet groots oogde tegen FC Den Bosch, heeft Stijn daar duidelijk een andere mening over. Je moet ook kijken wat er nodig is om een grootste wedstrijd van te maken. Heb je 2 ploegen nodig. En als je tegen een ploeg speelt die alleen maar speelt om niet te verliezen, zoals gisteren Den Bosch met 5 verdedigers, met 3 middenvelders daarvoor waar eigenlijk nauwelijks ruimte was. Nou, we hebben geen kans weggegeven. We hebben denk ik 400-500% kansen gehad in een uitwedstrijd. Dan denk ik dat je het gewoon prima doet. En het is misschien niet flitsend geweest, maar ik denk dat we het goed hebben gedaan. VVV heeft inmiddels 11 punten voorsprong op Jong Ajax en liefst 15 op de nieuwe nummer 3 MVV. De vraag is al lang niet meer of VVV promoveert en kampioen wordt, maar hoe snel dat gaat gebeuren. Nou ja, je bent wel aan het kijken natuurlijk, want met 3 overwinningen of 4 overwinningen, dan kun je al gepromoveerd zijn. Dus, maar we hebben nog 8 wedstrijden, dus ja, je bent toch wel stiekem een beetje aan het kijken van wanneer zou het kunnen gebeuren. Maar we kijken wel van wedstrijd tot wedstrijd, want ook vrijdag moeten we weer uit naar Dordrecht. Dan moeten we gewoon weer ons ding doen. Maar ja, daarna kan het ineens heel snel gaan. Nou, je bent met de groep natuurlijk. Het zou raar zijn als je dat niet aan het doen was. En we zijn gewoon aan het kijken van wanneer zou het eventueel kunnen gebeuren. Maar het is nu ook wel dat gewoon de wedstrijden snel volgen. Je hebt nu vrijdag, maandag gehad en nu is het alweer dinsdag. Vrijdag zit er ook weer aan te komen. Dus daar zijn we nu mee bezig. Maar je zit wel te kijken van wat als. En je hebt natuurlijk ook te maken met concurrentie wat ze doen. Dus, maar het kan wel snel gaan in ieder geval. Met deze voorsprong is VVV vrijdag 14 april zeker van promotie en maandag 17 april kampioen. En het mooie is, iedereen lijkt VVV die promotie en het kampioenschap ook te gunnen. Niet alleen in Venlo. Gisteren ook bij het interview bij Fox, het lijkt ook wel of heel Nederland het VVV gunt. Je hebt gewoon de gunfactor is heel groot. Richting de club, richting de stad. En dat merk je, dat merk ik ook als ik in andere delen van het land kom. En ja, dat is natuurlijk geweldig als je nu ziet wat er nu loskomt. Voor de wedstrijden tegen NAC en Almere loopt het al storm om erbij te zijn. Want wellicht zouden we dan al misschien een feestje kunnen vieren. Dus ja, alles gaat tot nu toe geweldig. Het promotiefeestje is dus aanstaande, waarschijnlijk nog voor een kampioensfeestje. Hoe een en ander er precies uit gaat zien, kan VVV-directeur Marco Bogers nog niet zeggen. Het komt natuurlijk allemaal steeds dichterbij en dan moet je ook als club goed nadenken wat je gaat doen. En zoals je aangeeft, er zijn inderdaad verschillende scenario's. Dus je kunt eerst promoveren.
Nou goed, uiteraard moet dat gevierd worden, want tenslotte is dat ook onze doelstelling. Dat zullen we ook zeker doen. En je kunt ook kampioen worden. En volgens mij is dat laatste het allerbelangrijkste. Want dat hebben we ook vanuit de staf en de spelersgroep die signalen gehoord. We willen gewoon graag kampioen worden. Nou, dat moet grootser gevierd worden. En intern denken we daar goed over na hoe we dat gaan aanpakken. Want dat heeft ook allemaal praktische consequenties natuurlijk. Maar als u praat over een huldiging op het stadhuis, ik kan me niet voorstellen dat dat 2 keer gaat gebeuren, of wel? Dat lijkt mij niet. Dat lijkt mij niet. Nee. En volgens mij is het zo dat iedereen wil graag kampioen worden. Met een schaal in de hand staan. Nou, dat moet groots gevierd worden. Daar is iedereen het volgens mij ook over eens. Ja, en natuurlijk doe je dat met je achterban. En doe je dat met je supporters en met je sponsors. En met iedereen die de club een warm hart toedraagt. En ja, dat gaan we natuurlijk ook met de gemeente afstemmen. Als dat straks in de stad gebeurt. Dat moet veilig gebeuren. Maar dat moet gewoon vooral moet dat een heel mooi feest voor alles wat VVV is. Moet dat gaan worden. En met een Joeksmobiel, denk ik, is die al gereserveerd? Die is nog niet gereserveerd, maar volgens mij is dat niet het grootste probleem. Dus dat zal ongetwijfeld gaan lukken. Een minpuntje tegen FC Den Bosch was de 12e gele kaart voor aanvoerder Danny Post voor een licht vergrijp. Hierdoor mist hij de wedstrijd tegen zijn oude werkgever FC Dordrecht. Op Jonathan Opoku na is iedereen fit en inzetbaar morgen. Al deden enkele spelers het rustig aan vandaag op de training. Nou, veel spelers hebben de laatste 10 dagen 3 wedstrijden gespeeld. En morgen staat alweer de volgende wedstrijd op het programma. Dus 4 wedstrijden in 12 dagen. Dus dat vergt wat van die jongens. We trainen ook elke dag. Dus ja, ik heb wat spelers wat extra rust gegeven. Ja, maar of zijn er pijntjes waardoor er wellicht problemen zijn voor morgen? Nee, iedereen is fit op Opoku na. Dus ook Raciedagen sluiten we aan. Dus iedereen is topfit. Alleen ik wil ze ook topfit houden. En dan ze soms uit een partijspel halen. Ik denk dat dat verstandig is. Opoku dus niet. Bij Danny Post mis je ook natuurlijk. Die pakt weer een gele kaart. Hoe vervelend is dat in deze fase? Nou, dat is lastig. Althans niet lastig. Het is vervelend met name voor hem. Omdat hij wil elke week spelen. En is ook een belangrijke speler van ons. Maar ja, dat is inherent aan zijn spel dat hij af en toe tegen kaarten aanloopt. Dat neem ik op de koop toe. Want hij is ook de motor van de ploeg. En door zijn spel brengt hij ons ook veel. Dus ik klaag daar niet over. Dat weet hij ook hoe ik daarin zit. Hij moet vooral zijn eigen spel blijven spelen. En ja, dat we hem missen morgen, dat hebben we al vaker gehad en dat hebben we vaker goed opgelost. Dus wat dat betreft hebben we gelukkig zat mensen achter de hand die dat kunnen invullen. Weet je al hoe je het gaat oplossen? Ja, dat weet ik al, ja. Mogen wij het ook weten? Nee, jullie mogen het nog niet weten. Gideon Zelalem zou misschien wel kunnen gaan spelen op de plek van Post. Tot nu toe mag de huurling van Arsenal nog niet rekenen op veel speelminuten in Venlo. Maar het is volgens Stijn niet zo dat de Engelse club al heeft gebeld dat dit een probleem is. Ja, wij zijn daar heel duidelijk in geweest. Ik zeker. Ik heb een groep die het hele jaar geweldig presteert. Dus ja, elke goede speler is een aanvulling. Maar ik ga niet zomaar spelers aan de kant zetten omdat daar spelers op huurbasis bij komen. Dat moet je verdienen. En nogmaals, Zelalem doet het uitstekend. De keren dat hij in is gevallen doet hij het ook goed. Maar het is nog geen reden voor mij om de mannen die ook alweer weken ongeslagen zijn, om die zomaar aan de kant te zetten. En daar heb ik met hem over gesproken, met zijn management over gesproken. En zij begrijpen die situatie. Dus hij zal echt nog zat minuten gaan maken, maar hij zal soms geduld moeten hebben. Spits Ralf Suntjes kende lange tijd een lastig seizoen. De topscorer van vorig jaar wordt meestal goed in de gaten gehouden door de tegenstander. Toch lukte het hem de laatste weken om zijn doelpunten totaal wat op te schroeven. Misschien dat de tegenstanders wat meer punten moeten halen. En dat daardoor iets meer gaan aanvallen, dat er meer ruimte komt. Dat ze toch ook voor de play-offs willen gaan en sommigen uit de degradatiezone willen blijven. Dan komt er soms wel meer ruimte voor ons en daar weten wij goed gebruik van te maken. Ja, het was, mag ik zeggen, een lastig seizoen tot nu toe voor jou. Want je werd flink aangepakt, mogen we wel zeggen. Ja. Ik werd flink aangepakt en dat is ook topscorer vorig seizoen geworden natuurlijk. Dus ja, op zich wel logisch. Alleen scheidsrechters hadden wel weer meer mogen optreden naar mijn mening. En voor de rest, we staan eerste, dus voor mezelf meer assist nu. En ook nog wel een redelijk aantal goals, dus ja, in principe wel een prima seizoen.
Ja, dan is het wel lekker als je opeens 3 keer scoort in de wedstrijd, denk ik. Ja, tuurlijk. Dat helpt wel mee natuurlijk. Morgen reist VVV dus naar Dordrecht, waar het al weken rommelt. Niet alleen organisatorisch, maar ook sportief is de nood hoog. De Schapenkoppen bungelen onderaan in de Jupiler League. Ze zijn ongelukkig in een aantal uitslagen geweest. Ik heb de wedstrijd tegen MVV heb ik gezien en daar hebben ze tot in de laatste minuut van de blessuretijd hebben ze daar een kans gehad om een gelijkspel, wat denk ik ook verdiend was. Dus ik vind dat ze individueel aardige spelers hebben. Alleen het is wisselvallig dit jaar, dat is helder. En ik denk ook dat zij dat anders willen. Maar het is absoluut een ploeg waar je rekening mee moet houden, zeker in een thuiswedstrijd. Dus ja, wij benaderen hem zoals we elke wedstrijd benaderen. En ja, volgens mij zeg ik dat ook elke week hier zo voor de camera. Als wij elke week 100% bij de les zijn en onze taken uitvoeren, dan zijn er weinig ploegen die ons tegen kunnen houden van in eerste instantie promotie, daarna de titel. Maar dat moeten we elke week opbrengen. En de laatste 2 wedstrijden is dat weer prima gegaan. Dus morgen is dat weer een uitstekende test. Die gaan het wel redden. Ik denk dat Achilles degradeert. Alleen moeten ze wel uitkijken door. Ze moeten zeker nog een paar punten halen. Maar ik denk dat ze morgen tevreden zijn met een punt, denk ik. Al is de mentaliteit daar wel in Dordrecht dat ze elke wedstrijd willen winnen. Thuis won VVV met 3-1 van FC Dordrecht. Vorig seizoen eindigde het duel in Dordrecht zoals het begon, met een stand van 0-0. De laatste Venlose treffer op Dords grondgebied is deze van Jules Rijmerink in de na-competitie 3 jaar geleden.